Alumno nandeng examen class e periodo aqui um periodo sumamente importante pabo, pero também periodo de hoop stress. E misa é sei. Pessoas que não conhecem, a mim é Frau Haley, coach para jovem, e para ajudar-me a entrevistar vários docentes, fazendo duas perguntas. Pergunta número 1. Que é consejo que não pode dar para poder preparar nesse período aqui mais melhor que possível? E pergunta número 2. Que é falta que o aluno não se cometer den examen para abo aluno não cometer. Maar wat is belangrijk voor onze 4TKL-leerlingen? We weten dat onze leerlingen niet houden van lezen. Goed, we weten dat ze ook alleen tekst krijgen. Wat belangrijk is om te doen, is vooraf te oefenen met een woordenboek. A mim explica-me muito na Tubia, soldaat nota trein na momento que eta dengera. Etigo trein promeco gera. Wat houdt dat in? Dat je van tevoren moet oefenen met je woordenboek. Als je dat gaat doen tijdens het examen, kan je onnodig tijd kwijtraken om dan te gaan kijken hoe je jezelf kan helpen met het woordenboek. Verder, we weten dat in het examen veel meer keuzevragen zitten. Hou je bij je eerste antwoord. Het komt te vaak voor dat wanneer we gaan nakijken, een leerling heeft aangekozen door te lang te blijven nadenken over het antwoord of over de vraag, gaan de leerlingen de vraag anders begrijpen. Dan kruisen ze A door en dan kiezen ze B, terwijl A goed was. Dus ik geef ook altijd aan, blijf bij je eerste ingeving. Heb je A gekozen, laat het zo. Ga gewoon door naar de volgende vraag. Belangrijk is ook om nooit meer te doen dan dat er gevraagd wordt. We kennen allemaal dus, de vragen van het citeren. Dan krijg je citeer de zin, noteer een zin. Begint met een hoofdletter, eindigt met een punt. Ga geen zinnen door de helft hakken. Ga geen extra zin noteren. Is het citeer de eerste 2, laatste 2? Doe dat. Eerste 2, laatste 2. Geen eerste 3, laatste 3. Goed, wat ook belangrijk is dat de leerlingen de tekst compleet lezen. Ik weet dat heel veel leerlingen het idee hebben dat ze bij Engels bijvoorbeeld zoekend kunnen lezen, maar Nederlands is echt begrijpend lezen. Je moet de tekst compleet lezen en ga daarna de vragen maken. Waarom? Want je merkt dat op het moment dat je de vragen gaat maken, je meer antwoorden weet dan dat je zelf denkt. Het enige wat je dan nog gaat doen is teruggaan naar de tekst om even voor een bevestiging te kijken of het antwoord wat je in gedachten hebt, of dat de juiste is. Daarnaast natuurlijk wil ik dat alle leerlingen zich goed uitgerust naar het examen toe gaan. Ga natuurlijk in gebed. Vraag altijd voor kracht en wijsheid, want we kunnen het en jullie kunnen het. Dus dat is geen twijfel aan. En voor het vak Nederlands weet ik zeker dat de leerlingen dit heel goed zullen maken. Wanneer je verpuntra fouten aan, wat we vaak zien tijdens het examen, is dat de leerlingen de teksten niet goed lezen. Of de opdracht en de vraag niet goed lezen. In het examen is het voldoen aan de opdracht het belangrijkste wat er is. Het maakt niet uit hoeveel je schrijft. Sommige leerlingen schrijven heel veel antwoorden en dan voldoen ze niet aan de opdracht. Ik geef een voorbeeld. Er staat: formuleer je antwoord in 20 woorden. De leerlingen lezen daar overheen. Dan gaan ze lappen tekst schrijven en het juiste antwoord begint bij woord 21. Dat betekent dat de eerste 20 woorden die we eigenlijk mogen tellen fout zijn. En dat is jammer. Dus de meeste fouten die wij ieder jaar terug zien komen, is het niet goed begrijpen van de vraagstelling en het beantwoorden van de vragen. Alsjeblieft, sla ook geen vragen over. Zeker geen meerkeuzevragen. Weet je het niet zeker wat je gaat kiezen? Op dat moment zeg ik dan: kies iets. Openlaten is altijd fout. Je weet maar nooit, misschien door toch er goed naar te kijken, kan je het juiste antwoord alsnog vinden.